Stress heeft een onrechte en negatief imago. Als we aan stress denken, denken we aan te veel stress en de negatieve gevolgen hiervan. Maar stress heeft een belangrijke functie en het heeft goede kanten. Door op tijd te herkennen wanneer je stress ervaart, kun je de mogelijke negatieve aspecten beperken en de positieve kanten van stress benutten. In deze mini-course van Career & Counseling Services leg ik uit hoe je stress kunt herkennen en hoe je op een gezonde manier met stress kan omgaan. Allereerst zal ik uitleggen wat stress is. Vervolgens bespreek ik wanneer je stress ongezond wordt en hoe je de symptomen van ongezonde stress herkent. Tot slot vertel ik je hoe je op een gezonde manier met stress om kan gaan. Stress is een vorm van spanning of druk die we ervaren. Wanneer je een gezonde dosis stress ervaart, zorgt deze druk ervoor dat je aan het werk gaat, alert bent en je kunt concentreren. De adrenaline die vrijkomt wanneer je stress hebt, zorgt ervoor dat je hart sneller gaat kloppen. Gezonde stress zorgt dat je goed leert voor je tentamen, alert bent tijdens een presentatie en een extra keer checkt hoe laat je vlucht vertrekt als je op het vliegveld staat. We hebben stress nodig om te kunnen functioneren. Wanneer je stress ervaart, komt het hormoon adrenaline vrij. Dit zorgt er onder andere voor dat je spieren zich aanspannen en dat je hartslag en bloeddruk omhoog gaan. Omdat dit veel van je lichaam vraagt, is het niet de bedoeling dat dit te vaak of te langdurig voorkomt. Jouw lijf heeft namelijk tijd nodig om van de stress te herstellen. We hebben het over ongezonde stress als je lichaam deze hersteltijd niet krijgt. Uiteindelijk kan een oplopend gebrek aan hersteltijd leiden tot overspanning of een burn-out. Om voor jezelf in kaart te brengen of je een gezonde of ongezonde hoeveelheid stress ervaart, is het van belang dat je weet hoe je stress kunt herkennen. Stress heeft zowel lichamelijke als mentale symptomen. Ik bespreek eerst veel voorkomende lichamelijke kenmerken van stress. De adrenaline die vrijkomt wanneer je stress hebt, zorgt ervoor dat je hart sneller gaat kloppen. Veelgenoemde kenmerken zijn een versnelde ademhaling, zweethanden en een grotere focus op de bron van stress. Mensen die langdurig stress hebben, merken dit soms doordat ze hartkloppingen krijgen. Een ander veel voorkomend symptoom van langdurige stress is vermoeidheid. Stressen kost zowel mentaal als fysiek veel energie, waardoor je minder energie aan andere dingen kunt besteden en uitgeput raakt. Deze vermoeidheid neemt toe wanneer de stress ook voor slaapproblemen zorgt. Mensen die stress ervaren liggen 's nachts te piekeren, waardoor ze slaap tekort komen. Langdurige stress zorgt voor een opeenhoping van spanning in je spieren. Wanneer je lange tijd gespannen bent, kun je dit merken aan spierpijn. Veel mensen krijgen bijvoorbeeld last van nek- of rugpijn tijdens stressvolle periodes. De spanning in je lichaam kan ook leiden tot hoofdpijn. Tot slot merken veel mensen een verandering in hun eetgedrag wanneer ze veel stress ervaren. Zo hebben sommigen meer eetlust dan normaal. Sommige mensen hebben de behoefte negatieve gevoelens rondom stress te onderdrukken met eten. Anderen hebben juist weer minder eetlust of vergeten te eten doordat ze zich druk maken over hetgeen wat de stress veroorzaakt. Deze lichamelijke stresssymptomen gaan gepaard met mentale kenmerken. Het hormoon dat vrijkomt wanneer je stress ervaart, adrenaline, wordt ook wel het vecht- en of vluchthormoon genoemd. Dit hormoon komt vrij wanneer je moet vechten of vluchten. Dit hormoon helpt je dus ook als je alert moet zijn tijdens het sporten of aan het autorijden bent in druk verkeer. Mensen ervaren vaak een opgejaagd gevoel als ze stress omschrijven. Door de adrenaline denken onze hersenen namelijk dat we continu op onze hoede moeten zijn voor gevaar. Doordat stress veel energie kost en voor lichamelijke ongemakken kan zorgen, worden veel mensen prikkelbaar tijdens een stressvolle periode. Merk je bijvoorbeeld dat je sneller boos wordt dan normaal, of dat je je opeens aan kleine, onbelangrijke dingen irriteert, dan kan het komen door de stress. Dit chagrijnig zijn kan gepaard gaan met sombere gevoelens. De continue spanning die een gestrest persoon ervaart, kan leiden tot neerslachtige gedachten. Je denkt dan bijvoorbeeld dat het je allemaal niet meer gaat lukken en kan hierdoor verdrietig
of ongemotiveerd raken. Hoewel stress ervoor moet zorgen dat je alert bent, kan te veel stress juist ertoe leiden dat je minder alert wordt. Doordat je vermoeid raakt en je opgejaagd voelt, let je bijvoorbeeld minder goed op. Of je kunt je niet goed concentreren en vergeet belangrijke dingen. Wanneer je je bewust bent van deze signalen van stress, kan je deze informatie over jezelf gebruiken om gezond te blijven en leren hoe je stress in je voordeel kan gebruiken. Wat kan helpen is om je bewust te worden van je eigen stresssignalen. Het helpt om een recente situatie voor de geest te halen die je als stressvol zou omschrijven. Denk terug aan een tentamen, beoordeling of een discussie die je hebt gehad en die jou onrust heeft bezorgd. Wees je bewust van welke lichamelijke stresssignalen op dat moment bij je naar boven kwamen en schrijf deze op. Het zou kunnen dat je een versnelling opmerkt van je hartslag en ademhaling en dat je gaat zweten. Je wordt mentaal meer gefocust op de bron van stress. Je voelt je wellicht opgewonden, krachtig, gespannen, rusteloos en klaar voor actie. Deze stressreactie hielp je toen om met de uitdaging om te gaan. Je aandacht was gefocust, je had meer motivatie en de stressreactie mobiliseerde energie. Door meer stil te staan bij je stresssignalen in eerdere situaties, zou je ze ook eerder in de toekomst herkennen. De volgende stap in het omgaan met stress kan zijn om te ontdekken waar stress vandaan komt. Soms is het tentamenweek of afstudeerproject een hele duidelijke oorzaak, maar het is niet altijd even aanwijsbaar of duidelijk. Het kan ook zijn dat stress voorkomt uit je privéleven. Bijvoorbeeld doordat je niet zo'n goede band hebt met je huisgenoot of doordat je vaker ruzie maakt met je vriend of vriendin. Wat maakt dan dat je boos wordt? Wat vertelt stress je over wat belangrijk voor je is in jouw leven? Het kan een grote opluchting zijn wanneer je met iemand over je stress kunt praten. Het is goed je emoties te uiten en delen met andere mensen helpt problemen beter te relativeren. Ook kan het een gerust gevoel geven wanneer je weet dat je niet de enige bent die zich zorgen maakt. Je kunt bijvoorbeeld met een studiegenoot, vriend, vriendin of je ouders in gesprek gaan over de stress, maar ook met de studieadviseur van je faculteit. Zoals ik eerder in deze mini-course heb uitgelegd, vraagt stress veel van je lichaam en kan het ook mentaal zwaar zijn. Wanneer je gezond bent, kan je lichaam dit beter opvangen. Als je gezond eet, regelmatig beweegt en goed slaapt, herstelt je lichaam sneller van stress. Bovendien zorgt dit ervoor dat je beter in je vel zit, waardoor je ook op mentaal gebied beter met stressvolle situaties kunt dealen. Je lichaam heeft, zowel in stressvolle als minder stressvolle periodes, rust nodig. Het is daarom belangrijk dat je de tijd neemt uit te rusten. Een goede planning kan hierbij helpen. Plan je werk in en zorg hierbij ook voor voldoende ruimte voor ontspanning. Vervolgens is het belangrijk dat je in deze tijd ook echt ontspant. Laat de taak die stress veroorzaakt dus liggen en ga iets doen waar jij energie uit haalt. Voor de een is het sporten en voor de ander is het een boek lezen of met een vriend bellen. Door bewuste tijd te nemen voor ontspanning heb je daarna meer energie. In deze mini-course heb ik besproken wat stress is en hoe je het kunt herkennen. Het is belangrijk om je bewust te zijn van de lichamelijke en mentale kenmerken van stress. Veel mensen zijn geneigd om stress niet te willen voelen. Leer stress juist in je voordeel te gebruiken door je eigen stresssignalen te herkennen en te erkennen. Door op de juiste manier met stress om te gaan en inzicht te krijgen wat voor jou stress geeft, kun je ervoor zorgen dat het bij gezonde spanning blijft. Op Gezonde Boel kun je de module Mindfulness volgen om te leren meer opmerkzaam te worden voor je eigen stresssignalen.